Hi. Hallo. Er wordt 2 man ingeschreven. Ik heb hier 2 deelnemersinformatieboekjes. En mooie vlaggen voor aan de fiets. En dan 2 tickets voor onderweg bij slot Loevestein. Ja. Als jullie daar naar binnen willen. En als laatste 3 muntjes per persoon voor de verschillende veerdiensten. Als je aan het einde hier linksaf rijdt langs het water op, dan kom je bij de stadsmuur. En dan heb je eerst het rode bord. Ja. Als je rode bordjes volgt, dan volg je de route. Oké, super. Ik doe vandaag de Hollandse Waterlinies fietstour. Op meerdere plekken in het land worden vandaag fietstochten gemaakt langs forten van de Hollandse Waterlinies. We hebben net een stempelkaart gekregen en op elke plek krijgen we een stempeltje en aan het eind een medaille. Nou ja, we zijn nu in het oude Fort Vuren, wat eigenlijk een stukje is van de oude Hollandse Waterlinie. Zoals dat toen de tijd in 1800 tot 1890 zo'n beetje gebouwd is. Zeg maar van Amsterdam-Pampus langs Utrecht, zo door langs Zuid-Holland. Heel die strook van die forten zijn in die tijd gebouwd. Tot dan diep in Brabant toe, Bergen op Zoom, zo die hoek. En dit is in 1870 afgewerkt en het is nooit officieel gebruikt. En wij hebben dan hier de ruimte gekregen met ons Wereldoorlog 2 Vliegeniersmuseum. Ik heb dus als heel klein kind de voedseldropping aan het einde van de oorlog gezien. En ik stond als 4-jarige op het schuurtje te dansen volgens mijn moeder om te zwaaien naar die vliegtuigen. Dat was de clue. En sinds die tijd heb ik een tik van vliegtuigen. We hebben sinds een aantal jaren hier dit museum ingericht met overblijfselen, resten van vliegtuigen, maar ook schenkingen van nabestaanden, van familieleden van vliegers die hier in deze omgeving zijn neergestort, neergeschoten en meestal zijn omgekomen. Deze piloot die is dus in september 1944 hier in de directe buurt door luchtafweer kapotgeschoten en komt boven op een boerderij terecht. En daar liep de vader met zijn 2 dochters net buiten. En die zegt, kom naar binnen, want het is hier gevaarlijk. Je moet uitkijken. En het hele spul brandt af en die mensen komen om. We nemen nu het pontje. We hebben in totaal 3 pontjes en daarvoor hebben we muntjes gekregen. We fietsen nu naar slot Loevestein. Allemaal over dijkjes met schapen, koeien, paarden. Heel stil is het hier. Ik vind die historie die we hier hebben in Nederland bij die forten en zo'n slot zo bijzonder. Ja, een slot Loevestein is natuurlijk bekend vanwege Hugo de Groot. Blijkt het ook nog eens Hugo de Groot jaar te zijn. Oh. Schapenrooster. Hugo de Groot hield zich bezig met allerlei vraagstukken die in die tijd niet echt geoorloofd waren. En waar zijn we nu? Je hebt een slot, hè? Een sleutel heb je hier. Een slot. Een slot? Ja. Welk slot? Loevestein. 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 Het is dit jaar precies 400 jaar geleden dat Hugo de Groot in de boekenkist ontsnapte.
En dat is wel een van de bekendste ontsnappingen van Nederland. Hugo de Groot baseerde zich bij het schrijven van zijn werken op het idee dat ieder mens mag denken en geloven wat hij wil en recht heeft op een gelijke behandeling. Hugo de Groot las heel veel boeken en ja, die werden dus gebracht in deze boekenkist. En ja, zo kwam hij op het idee om met de hulp van zijn vrouw en dienstmeisje te ontsnappen in die boekenkist. Dag Slot Loevestein. Petjes. Lekker drinken. Windkracht. Ja, hier kunnen we honing kopen, begreep ik, van de imker. Toch? Ja, van Erik de Molenaar. Want we zagen net ineens een hele traditie daar plaatsvinden. Ze waren de molen aan het kruisen, als ik dat goed... Ja, dat klopt. Zo heet het, kruisen. Kruisen, ja. Maar hun stoppen er dadelijk ook mee, want die ene molenaar was vanmorgen hier al om 5 uur. Oh, zo. Erik. Hard aan het werk. Maar ik heb hier folders. En hier, ja, folders en honing. Kijk. Ik promoot ook de forten hier. Kijk, ik doe dit liever, hè. Net dan, die maak ik. Kijk en geniet van wat men ziet in dit mooie natuurgebied. Leer, waardeer en respecteer. Wat verdwenen is, komt nimmer weer. Nou, dat past ook bij het thema van Nederland dit jaar. Hè? Ode aan het landschap. Ja, en heb ik dit gezegd. Dat klopt, van hier, van, ik ben een echte Brabander. Of ik zijn een echte Brabander. Zie je? Want zitten we nu al net in Brabant of net nog niet? Dit is Brabant. Dit is al Brabant, oké. Oh, oké. Ja, eigenlijk als je de rivier over bent, hè, Ja, echt. dan is het Brabant. Ik maak heel veel gedichten. Ook van de molens, hè? Ja. Zie je? Ik heb er al heel veel. Sommigen die hebben een hekel aan de molen en dan zeggen ze het is een ergernis. Of Ja? is het een erfenis? Zie je? Dan komen ze... Ja, wij stoppen er ook mee al, want ze zeiden er moeten er nog een hele deel komen, maar Gerrit belde al. Ja, kan ik niet zonder, ja. Virgo, Wat? je hebt de medaille gewonnen. Yay! Woehoe! De medaille. Je hebt het gehaald. Ja, de stempelkaart is vol.
We hebben alle forten bezocht en een slot. Dus nu hebben we een medaille, die hebben we in huis. Die kan straks aan de muur. Mooie tocht. Ik blijf die forten geweldig vinden. Al die geschiedenis, die mooie verhalen. Ja, een mooi landschap, veel water hier. Ja, heerlijk. En ik begreep dat deze dag goed is bezocht. 4 pond voor ons, daar waren 70 fietsers aan boord. Ja, nu een hapje eten. Dankjewel allemaal voor het kijken. Als jullie dit filmpje leuk vonden, graag een duimpje omhoog. En abonneren kan hieronder. Dankjewel, tot volgende week. Happy cycling!